Nee, difficile nog, etera. Met de mango doro. Ze gaan weten wat een broodje kost. De moest je van wat er goed kroto beren. Dadelijk doosje. Dadelijk doosje van wat er goed kroto beren. De man denkt dat de mij play. De man laat ik kon business de mij kon doen. De man kon play. De man kon lachen naar jou. De kan play om een geweldig. Ik kan ringen om een kolonne. Ik kan ringen wat kolonne voor 60 wagi. 30 dan om een motorfiets afvissen. De man een pikkie je puro uit awagi. De man zat in soort wagi je de. Je kan rijden in wat chief fits, kibri. Denk je niet wat chief fits. Traman, dadelijk toch? Traman, je want gotre de man kibri. Tussen moko. Tek dat en niet difficile ook tek de man. Secret service ook tek de man. Omdat die man werken met high-tech. In een fractie van enkele minuten is de operatie gedaan. Ja, maar je werkt met high-tech. Ja, maar je kon dan... Hé, pa man, de man kon de massa principe jude.